meegenomen? Een vest. Is dat het vestje? Ja. Met allemaal schaapjes erop? Ja. We proberen eigenlijk iemand te zoeken, een kinderboerderij of zo, die misschien dit lieve lammetje wil nemen. Het is natuurlijk een hartstikke leuk beest. En als het nou net iemand meldt, wat dan? Ja, dan weet ik eigenlijk niet wat we mee moeten doen. Want ja, je kan hem niet alleen binnen laten. Dat is ook zo sneu. Dus dan moeten we dan even verder kijken. Dus iemand te melden of hij belandt in de pan? Ja, waarschijnlijk wel, ja. We hebben een muutsturing gedaan opnieuw met alle cliënten erbij. En toen werd dit terug de been in Dronriep werd dat trui om een been. En toen werd er aan het eind van de uitsturing zijn dat hij voor de deur ging, want ze konden er niks mee. En dat begreep dus zo verschrikkelijk dat wij zijn hebben, nou dan moeten wij hem maar hebben, want dat is wel zo erg. Toen hebben wij contact met hem gezocht en hem hebben ze in verbinding gesteld met de familie Lap. En dan hebben we hem sneu en hebben we hem van half het helft van de boot. En hoe gaat het nou mooi? Want hij staat hier al boeten en ik zeg, het zijn vest ik net onder. Nee, het vest dat is voor de been heel leuk om te bewaren natuurlijk, Erik, en dat wil ik horen. Maar hij kan het net aan hebben omdat dat het wierd is, zijn huid net meer ademen kan. Dat is toch nou je Ameloon West? Ja. Nou, in de hier, hoe vies dat? Leuk. En wat is hier zo leuk onder? Dat het dichtbij is. Want hoe ziet hij eruit? Hoe gaat het met hem? Goed. Hij heeft ook al een beetje wol. Wat vinden de orenbeesten hiervan? Nou, de kangoeroe die had er wat moeite mee. En mijn Belg die had ik al even steen te zien van nou, wat is dit van vreemd spul. En hoe vernemen jou dat de kangoeroe er eigenlijk wat apart op reageert? Omdat hij als een gek trots zijn longen spurt, heen en weer. En dat is echt de stress van een kangoeroe. Dan weet er net wat er zit. Dat is heel apart, ja? Dat doet Roos nooit. Ja, en het skipje, ja, die loopt hem nergens wat van aan. Die viel hem hier super thuis. Dit klinkt ook wel mooi. We hebben hier dus een kangoeroe in Tjum. Die zit in de stress omdat er een neke skier bij de borgerij is. Ja, zo kun je het al nemen, ja. Die had wat vreemd, maar zij is het wel. Ja. Wat is er mooi aan dat je hem dit beestje nou bij hem op de pleert zag? Ja, dat het speciaal is en dat het op televisie komt. Het is eigenlijk gewoon uniek. Het is eigenlijk nergens. Het is dat Jim hem hier naar de pleert zal gaan, want anders dan wie het net goed kan. Nee, dan hier die nou in de saplijn. Goeie. Goeie. Wat ben je hier onder? Schoonmaken, meneer. Schoonmaken? Ja. Maar wat maakt je dan skin? Douche schoonmaken, meneer. De wat? Douche. De douche. Dat ga ik doen. Maar dit is toch een auto? Ja. Maar dan moet er toch een auto in? Ja, even schoonmaken. Oh, zo. Ja. Dan moet dat even afbrand. Hoi. Kist die vrouw dat even van de spuitje? Nee. Mag niet. Oké. Je hebt meer werk. Ja, dat is niet leuk. Ja. Oké. Waar is dat? Mijn Henk. Mijn werk gemaakt. Oké. Met een over. Hey.
Ja, dit is mooi. Ja, echt. In de zo. Hallo. Hallo. Ik ben baas. Ja, dat is een kameraad van mij. Oké. Ja. Hoe lang ben je nou? 15 jaar, ja. 15 hier. Ja, 15 jaar, alleen een vreedkanter. Ja. Maar dan helpt er hier wat en dat vindt hij mooi. En dan krijg je wat boecenties, hè? Ja, ik heb meer. Ja. Vanmiddag. Ja. Maar dit is wat sfeer op vreed. Ja, hele beste jongen. Ja, nooit je moeilijkheden, hè? Nee. Weet je, het voetbal hebben we Ja. les, hè, met beiden. Ga je Heerenveen. nou van Heffing? Ja, Nou. ik vind het mooi.